De basisscholen uit de gemeente Sluis doen mee aan een mini-Europa-run. Ze rennen 55 kilometer in estafettevorm. Wat houdt de actie precies in? Wij gaan de officiële Europa-run in mini-vorm uitvoeren. Dat betekent dat teams in estafettevorm 55 kilometer gaan lopen om geld op te halen tegen kanker. En welke teams? Het zijn team van 10 basisscholen van bestuur SCOBA. Dat zijn 9 dorpen in West-Vlaanderen. Zijn het kinderen uit alle groepen? Nee, alleen kinderen uit de hoogste groepen, groep 6, 7, 8. En de teams zijn 5, 6, 7 of 8 kinderen groot. En dan lopen ze in beurten van ongeveer 500 meter. Zijn ze elk een keer of 15 aan de beurt. En lopen ze totaal per kind zo'n 8 kilometer. En van waar tot waar loopt de route? Wij zijn hier in Ede, bij de Sint-Jozefschool, daar starten we. En dan is het eerst 3 kilometer naar Aardenburg. En dan lopen ze door naar Sluis. Dan naar de 2 scholen in Oostburg, Schoondijken, Groede, Breskens, Hoofdplaat en finishen in IJsendijken. Dus ze lopen langs hun eigen school eigenlijk, alle leerlingen? Ja, iedereen komt langs alle scholen, dus ook langs zijn eigen school. Op welke school zit je? De Sint-Bavo-school in Oostburg. En waarom doe je mee met deze mini-Europa-run? Omdat ik het leuk vind en om geld in te zamelen en omdat je dan vrij had van school. Dat laatste is belangrijk, zeker. Ja. Denk je dat je het volhoudt? Ja hoor. Want het is 8 kilometer per leerling ongeveer waar je moet lopen. Ja. Ja, dat lukt wel denk ik. En is het een leuk team waarin je loopt? Ja hoor. Dus het moet helemaal goed komen. Ja. Met welke school fietst u mee? Voor de Meerstroomschool in Groede. En u fietst de hele 55 kilometer mee? Nou, misschien dat ik ergens wel even ga wisselen met iemand. Hoop ik eigenlijk. Ja, Denkt u dat u het tot de helft volhoudt? ja, ik ga ervan uit dat dat wel gaat lukken, ja. Maar het is misschien optimisme hoor, dat weet ik niet. Heeft u ervoor geoefend? Nee, helemaal niet. Ik was ziek van de week, dus nee. We zullen het wel zien, hè? En waarom doet u mee? Ik vind het een heel goed initiatief en het doel is sowieso fantastisch voor de hospice, vind ik heel belangrijk. Dus zelf wat familieleden verloren aan kanker, dus ik vind het heel goed doel. Ja, absoluut.